Ik hoor er al rekening mee om van tevoren voor de echte erge drukte hier al west te hebben. Bij de kriesdagen in Oorntocht matten een soort meesken nog de laatste inkepend van. En dat vernemen ze ook bij slagerij Riepma in Gietjerk. Het is heel druk, ja. Ja, zeker. Dus wij haken zeker geen klagen. Er wordt net op bezuinig op het vlees staat het liggen. Je hebt een protte gourmet en echt zowel luxe vlees als ja, alles. Ja, het rollades uiteraard. Kriespakketten. Het wordt je smoordruk altijd. Ze hebben hier al patten tenten voor speciale bestellingen op te halen. Want dan was de winkelpoel het uit. Daar is geen plek voor alle mensen die hier komen. Nou, die tent die hebben wij, dat is in corona ontstaan, 2 jaar lang. Vanwege dat ze maar veel mensen in de winkel gaan mochten. Ze zeiden, nou, hoe kan dat dan even, nou ja, beter doen? Dus, nou, dan koest direct 4 jaar en hier weer gewoon afhaal, puur afhaal. En mensen die er nog wat bij hebben, ja, die moeten wel even door de winkel. Maar ja, dat had zo goed verdiend, verleden hier en het hier ervoor. Dus we zeiden, ja, waarom nou dan net? Want dan is het gewoon ja, is het een vlottere doorloop. Ze komen overal bij om vlees hier bij te halen. We houden ze op vakantie, we zijn in Drenthe, gehaktbal van slagerij Rijpma. Ik dacht, nou, heren. Maar ja, ze komen, het vlees wordt overal gebracht. De meiwerkers kennen de drukte aan. Maar het binnen wel lange en intensieve dagen die ze meidje. We spreiden het personeel natuurlijk wel wat. Maar ja, er is bezetting steeds maar van mij. Zij is dat, nou ja, jongens let. Over het tolven. Het rolt een hele tijd terug. En ja, alles wat binnenkomt moet verwerken worden. En de meesten kennen dat van de jongens, zij ze kunnen ze bestellen. En dan, nou ja, dan weten we nou echt vreed op sneu de nacht, dan werken we gewoon terug. Dan ben we hier de hele nacht. Het is elke keer zo. Elke keer. Crisis of geen crisis. Dus just het hier altijd. Van de morgen week aan het werk. Ik kreeg hier bij de winkel als nou weer goed zo aan horen. Steen de eerste al in de winkel. Ik denk, jee. Nou ja, dat is alles net zo.